JERA 70 bestaat dit jaar 50 jaar. Het jubileum van het jongerencentrum in IJsselstein wordt groots gevierd. We hebben verschillende items bedacht waarmee we de verjaardag gaan vieren. En dat gaat al vrij binnenkort gaan er de eerste zaken van plaatsvinden. We hebben besloten om 3 reunieavonden te gaan organiseren. De eerste is op 28 maart en we doen het in 3 tijdsblokken van elk 15 jaar ongeveer. Dus in maart gaan we de jaren 70 tot ongeveer 1985 belichten. De bedoeling is dan dat zoveel mogelijk bezoekers uit die tijdperk hier naartoe komen. We passen de muziek ook aan, dus we verwachten geen hedendaagse top 40 muziek. We draaien muziek uit de jaren 70 en 80. En we houden natuurlijk niet precies de grens van 1985 aan. Als er nummer van 86, 87 bij zit, is dat prima. Maar we beperken ons wel tot die tijd. Dan hebben we in april, 25 april, komen de volgende 15 jaar aan bod. En dan eindigen we in mei, op 30 mei, met het laatste tijdperk. Wel op alle avonden is iedereen van harte welkom. Iedereen boven de 18 in verband met de alcoholwetgeving is van harte welkom te komen. Maar we blijven wel in de sfeer van het tijdperk dat gekozen is. Ja. JERA speelt een belangrijke rol in het leven van de inwoners van IJsselstein. Je begint heel vroeg al bij de donderdagavondgroep. En dat zijn activiteiten voor kinderen uit groep 6, 7 en 8. En iedere donderdag kunnen ze hier terecht voor een spooktocht, voor een avontuurtocht. Maar ook bingo, zoals Willy al zei straks. Andere knutselactiviteiten. Dan groei je door naar de pielpubers. Dat is om de maand. Dus eigenlijk iedere maand heb je een activiteit. Voor kinderen vanaf groep 8 tot met ze 14 zijn. En nadat ze 14 zijn, gaan ze echt naar de JERA, naar de stapavond. Dus om de 2 weken hier op zaterdagavond wordt er van alles verzonnen. Beachparty, komt de hele JERA voor zand te liggen. Pas hebben we tuinfeest gehad, zoals we dat noemen. Dacht de hele JERA voor graszoden. Dus we verzinnen altijd wat. Mijn eerste JERA-ervaring kan ik me niet herinneren. Je was vroeger de kinderopvang, zeg maar, in die JERA. En als klein babytje dan kwam je hier al terecht. Dus ja, je ging, zoals wel eens wordt gezegd, vanuit de luier naar de fles bier toe. Zo ging het hier. Ik heb altijd iets met de JERA gehad. En dat hebben meer mensen, denk ik. Als je hier binnenkomt en je voelt meer het vrijwilligersleven, ja, dan wil je daar op een gegeven moment bij zijn. En hebben de jeugdraad ben je als je 15, 16 bent. En na de jeugdraad ga je waarschijnlijk in het vrijwilligersleven. Dan kom je als vrijwilligersgroep hier terecht op zaterdagavond. En dan doe je de barrunnen, dan doe je de garderobe, de entree. En dan voel je in je bloed al van ooit ga ik ook hier als medewerker aan de slag. En bij mij is dat ongeveer vanaf mijn 13e zo'n beetje begonnen. Ooit een keer meegedaan aan een DJ-wedstrijd en ik werd nummer 1 en dan mag je hier DJ worden. En dat was toen ook voor mij een hele grote eer. En inmiddels ben ik iets ouder dan de JERA, ik ben bijna 52, maar nog steeds DJ. Dus, en hier is het begonnen allemaal, ja. Dat ik 14 was dat ik hier begon en toen was het flesje bier er zo bij. En ja, zoals zoveel begon ik bijvoorbeeld achter de garderobe en ja, groeide je door als DJ of achter de bar en ja, noem maar op. Hartstikke leuke tijd hier. Voor veel mensen uit de gemeente Venray en ook daarbuiten is dit toch de plek waar het uitgaan begonnen is. Hier dronk je je eerste biertje, hier vond je je eerste liefde, hier kwam ook de eerste teleurstelling van de liefde die het uitmaakte. Je rookte stiekem je eerste sigaret. Dit was de plek waar het voor heel veel mensen hier in de regio echt begonnen is, ja, het uitgaan. Ja. Ik ben hier ook begonnen met bier drinken en nog steeds niet gestopt. Dat is ook een belangrijke rol voor de jeugdcarnaval. De jeugdboddenmiddag hebben we hier gehad. Die weer terug is gekomen naar de JERA. We zijn een jaar of 20 geleden naar de Smeelhof moeten verhuizen, omdat het voor te groot werd. Ja, dat ging een klein beetje achteruit. We hebben dus de jeugd weer opgepakt hier. Ja, dat hier de JERA hartstikke vol met nieuwe acts. Dat is natuurlijk ja, mooi om te zien. En ook met de carnaval zijn ze hier iedere dag, is de jeugdraad hier aanwezig. Dus kunnen de jeugd hier een feestje bouwen. Ook het IJsselsteinse festival JERA On Air is ontstaan bij het jongerencentrum. Klopt, dat hebben wij in 1992 voor de eerste keer georganiseerd, eigenlijk als opvulling voor de kermisactiviteiten. Dachten we dat het leuk zou zijn om op zondagmiddag wat bands hier buiten op het gras neer te zetten. En zo is het eigenlijk ontstaan. We werkten vroeger met wat pallets, met steigerbuizen, wat bouwzeil als podium. Ja, dat was het zo'n beetje. Het werd gewoon een feestje en het liep vanzelf. Het waren bandjes uit de regio, dus het ging allemaal super makkelijk. Wel mooi om te zien wat er nou uiteindelijk van geworden is, toch of niet? Ja, daar zijn wij als groep van toen uitermate super trots op. Dat dat ooit zo is gelopen, dat had niemand kunnen verwachten. Het grote jubileumfeest wordt op 25 en 26 september gehouden.